Dit is geen circus in het bosk, maar een oude pleats. Impact met tintdoek om vergasten van houtwierm mogelijk te maken. Dat is een aantasting van houtworm wat we hebben gefilmd. Ja, het is maar een klein stukje van het totale plaatje natuurlijk wat we gaan begassen. En ja, je ziet het nu niet, maar de hulpwoning is netjes afgetimmerd. Ja, als je het wil bestrijden, ja, dan is gas eigenlijk de meest geschikte manier voor dit pand. Je hebt ook nog een natte behandeling en dan doen we gewoon het impregneren van het hout. Ja. Dat zou je hier kunnen doen voor een klein gedeelte van de kap. Maar waar je niet bij kan komen, ja, daar gaan die beestjes natuurlijk gewoon lekker verder vreten, de larven. Ja, daar gaat je schadebeeld ook gewoon uitbreiden natuurlijk en dan op een gegeven moment kan het ook gevaarlijk worden. Bij inspectie die blijken dat de hele pleats besmet is. En dan is vergassen goedkoper als slopen. Maar dan moet alles heel goed inpakt worden. Deze woning wordt eerst van tevoren lekker opgewarmd. En waarom doen we dat? Die beestjes worden heel actief. Als ze warm zijn gaan ze heel veel ademen. Ja, je kunt nagaan wat er gebeurt als ze heel veel ademen. Dan ademen ze ook het gas in. Ja. Nou, dat willen we juist hebben. Die beestjes moeten natuurlijk het loodje leggen, zeg maar. Dus als ze gas inademen, dan gaan ze dood. Vandaar de temperatuur zo hoog mogelijk, dan worden ze lekker actief. Als de pleats impact is, moet het gas er zo'n 60 uur in zitten blijven. Het gas, sulfurylfluoride, wordt op verschillende plekken in de pleats spuiten. Deze methode wordt wel vaker toepast, maar het blijft toch bijzonder om zo'n hele pleats in te pakken als wie het een kunstwerk van Christo. En dan kan de gaskraan jippen. Bol eerst even op gepaste afstand staan, want het is net ongevaarlijk. Na de behandeling binnen alle wierms en larven en kan de pleats weer jaren mooi.